Hi, thank you for being here. I'm really excited to share you my vision that has been brewing since the last year and a half, I would say, coming from 8 years ago. And now I see the bigger picture after all the puzzle parts were floating around for me in the last few years. And I'm really excited to show you this vision that I have for the new coming world. Actually also how to see to build your new world in the future. So I kind of have like a futuristic vision, and I kind of see things happening, especially on the world stage now. You would say, is this even possible, or it's like really looking funny in a way, especially when you look into politics, right? But bear with me for a second, and then step by step, it will be more and more clear. I want to try to explain this in 10 minutes, and I made several detailed videos when it comes to more detail on that. So, what I want to flow into is like human design integrated business architecture. DAO architecture for companies and future Web3 structures, your career path based on the soul expression. So that's kind of complicated to explain. And the tagline here is purpose of life is life. Okay, so let's get started. I'll put my little screen here on the lotus flower and I'll tell you the future vision that I have. Let's say, listen to all the content I have to say, assuming open mind and go into the flow of the unknown with trust. Everything that I say is very well documented and can be researched on the next videos I'd like to share. So in this one, I want to give you like a small overview to explain you the full concept, and then later on it goes for much more further into detail. So I share a personal vision. I truly believe this vision is an outcome of the world we are moving into, the Aquarian age. We are on the verge of this shift. It's actually already happening. The question is, how do we convert and adapt it to reality? Build your new world with a new constellation, the rise of the phoenix. This is the vision that I want to share you with an open mind, but step by step. And the more you do some dig deeper into the topics, the more it will become clear. It's kind of unique, but it's very, very accurate, I think. So assume I give you a washing machine, and on this washing machine, it's full of signs in Chinese. And I say to you, can you please do the laundry? It will be kind of hard to make proper laundry for you, since you don't know what kind of positions you need to take on the washing machine, right? So, and then you can see this as when you're born into that world here, you kind of thrown into the world, but you don't know actually how your vehicle, your avatar is actually working. What if there's a possibility that there's actually a blueprint available of your avatar? Which means if you are able to read the manual of your machine, your avatar, you will be able to do the proper laundry. So that's basically the idea. So I came along human design like almost, let's say, a year ago, and then I dig a little bit deeper into it a few months ago, and I'm falling from the one surprise into the other one, and the one confirmation to the other one, because it's like really serious, real. Especially if you know yourself a little bit, you have a little certain age, or you have been experiencing some cycles in your life, then it's pretty easy to recognize and to connect the dots. So human design is a synthesis of Western and Eastern astrology, quantum physica, the I Ching, the Kabbalah, chakra system, epigenetics. So it's like a synthesis of all these ancient wisdoms and new knowledge and science, kind of, to put that all in one chart. And if you are able to read your own chart, then you come to the realization of who you actually are from an energetics point of view, and it gives you like a clear instructor on how to navigate within our reality matrix, right? So that's an amazing discovery, and this is actually the very start actually to start building your own world. And there's tons of information to be found on the web. So basically, it comes to some kind of a self-discovery, self-development, but you really have to live it
before you actually believe it. Till today, only 4% of the people that are aware of human design are actually living it into the full. What I understood, it takes about almost 7 years in order to reprogram your cells to navigate properly according to your blueprint. So the basic idea for sure is to silence the mind, to hear the soul, but to navigate based on the directions given from your subconscious, because the mind is the trickster that has to be silent and is actually only co-pilot of your vehicle. And is here to serve you, not to block you. So this is all kind of new for me. I still practicing it, and I'm playing with from an energetic level, and it's extremely accurate and really fun to see how the non-physical world is actually working with you. So once you live it, there's a saying, knowledge is only a rumor until it lives in the bones. So the question is, do you want to be part of the 4% plus? That's my first question. I have a few coming up later, but bear with me. This is all very, very easy to discover for yourself and to research. But the whole picture will come much more clear a little bit later. So eventually it's actually a processing of decoding, deconditioning, and walk towards your soul's path. And at the end of the day, eventually it's the opening of the lotus flower within you, which will give you access to some other life experiences. It's another dimension, it's another frequency, it's another channel that you're looking into on your virtual reality life simulation experience, or your life, right? So, but if you want to take it a little step further, the saying, your vibe is your tribe, depends for people that have some kind of a project, or that are working in some kind of an operational structure like a company, or they have their own company, or any kind of project. You need to have the right people at the right place for you. And so many people now, I would say 90% of the people, are not really in the exact position which is according to their soul's path. Or you can see people are not really happy with what they are doing. And if we can get rid of that, and we can build a world where people are actually happy with what they are doing, it will be a completely different vibe, right? So you have to ask yourself the question, am I at the right place with the right people, and am I doing the right thing that I like to do, or am I here on my soul's journey? Is it correct for me? So once you come across the human design and you discover for yourself, you can actually start to unravel very important questions for yourself. Are you at the right time, at the right place? And do you have any project in the near future? Do you have any organization in operation? And the question is it in its flow? Are you looking for the missing links in order to succeed your vision/project? So my discovery, after I discovered human design, came to the power of a penta formation. So a penta is actually the energetic field that is above people that are in a group between 3 to 7 people. When it goes over 8 people, it's a different kind of cloud with a different energetic influence on you as an individual. But let's stick with the idea or the concept of a penta, because we are trying to explain, to build your new world. So you start with yourself, and then you can expand it to your near surroundings of the people that you interact with. It can be family, can be partners, people you cooperate with for your professional life. So if you want to change that, or you're looking into a new formation of your tribe for any kind of project you want to do in the future, this is golden information for you to discover the power of a penta. So when you have a tribe formation, different topics has to be, let's say, different boxes have to be checked in order to have like an extremely powerful group, where any kind of challenge, where any
project is to be successfully fulfilled. So it comes to having the knowledge, having the discipline, having the right sales skills, having the right way of doing public relation. Make sure the accounting is okay, make sure the vibe is okay, make sure the outside communication or the sales, that it's profitable. All these kinds of characteristics cannot be checked from one person. So when you put these different energy types together, you actually puzzle on an energy level, then anything is possible. Any project, any company is almost unbeatable at that point. And this is very unknown. A few people know it's called the BG5 formation. And yeah, the goal is actually to create the most powerful vortex within your penta. So if you can check all the boxes, then any project is possible. The right people at the right place. Here, that's an example of a team building. Somebody's taking care of the accounting, somebody's taking care of the sales, somebody's taking care of the warehouse construction, somebody is taking care of the on-site delivery, for example, right? So everybody has his own thing, and when you're able to form the right people at the right place, the ambient or the vibe will be on a totally different level, and everybody will be more or less happy in what he's doing. And yeah, that's the secret sauce to build your new world, right? So any startup business, for example, would be very, very powerful, or it would be very recommended actually to look into that penta force or the energetic structure of the group. So yeah, any startup can benefit to this before its initiation. So let's take it a little step further. If we are talking about your individual world, then we talk about the world within your tribe. But then there's also another world, and this is for the collective. So build your new world project and concept development. Here we step into the unknown. It's there, but not in plain sight yet. Only for the few that have the eyes to see. Practically, on a technological level and on an astrological cycles level, it's to be considered for this part of the presentation. So anything I say is also very well documented and is to be researched on the deepest level. I will provide you a link to another video, but in order to have access to that, it's a private video that I want to share with only the selected people that are interested to go a little bit further, in order for me to also form my tribe for my future goals, right? The Gmail address is required for that. So it's a new way of crowdfunding and fractional ownership of a state for any kind of project, any kind of, anything you want to do, governed by a DAO. New way for crowdfunding, fractional ownership of a state for any project in any kind by a DAO structure. 100% secure and transparent, consensus-based governance by a custom-built DAO. So now we are actually able to create something on a higher scale, on a bigger level, on a global scale, actually, when it comes to the funding, when it comes to the organization, and also working with the right people at the right place. You can actually connect different tribes in order to do something big. And that's where technology will come into place, because in the future, the existing structure and top-down structure and institutional way of handling things, big corporation will not work anymore, and I will explain you a little bit later why. So I discovered over a year ago, I think it was in November 2023, the existence of Divinity. It's called Internet Computer Protocol. I've been in crypto since 8 years. I've been seeing everything in and out, and I was kind of losing hope because I saw everything was like
not really working well on a tech level, and it was highly manipulated, and at the end of the day, centralized. But the only hidden diamond in plain sight was to be discovered, and is also only to be seen for the people that has the eyes to see. And they are doing an extremely good job in order to create a new kind of internet, an internet where you have the possibility. We are shifting from Web 2 to Web 3. Web 2 was basically a sharing of information net. Web 1 was information. Web 2, where you were able to upstream content on it, like Facebook and YouTube and stuff. But on the Web 3, you're actually able to exchange value, and there's actually governance and accounting possibilities to do so. But this has to be really secure. It has to be in a cyber secure, 100% tamper-proof environment. So on the Web 3, in the future, accounting and banking will be extremely important and possible. Governance, and also asset management, when it comes to real world assets, tokenization. It has to be 100% fully on chain, tamper proof, transparent when it comes to governance, when it comes to asset management, more way transparent. I'm not 100% agreeing when it comes to transparency on banking, but I will make a video only on the IT level to explain this more in depth. So where's 100% ownership of data embedded with custom built privacy. This is very important because any content creator has to own his own data and should be able to manage his own thing. But basically this new technology, this new web will give the possibility for you to fundraise any kind of project in the very near future, actually. So then we can take it to another scale and we can handle bigger projects, management level and finance level. So this is how the human body is actually also built on a cellular level. We go back to, say, sacred geometry. The physical world connected into the virtual world. The old world is actually structured from a top-down level and is not 100% to be trusted. And I'll explain you this in a second. This is the world structure from a human perspective seen, and also from organization level seen, where we use the technology for. That would be, let's say, the world structure into Aquarius. And we are ending the paradigm when it comes to the materialistic world. People that are really 100% only focused on materialism, they are kind of not really happy, right? So the reason for that is this kind of vibe and frequency is still from the old paradigm is dying off. I really love that tagline, barefoot and fancy free. My friend came up with that on a festival, and it was an amazing discovery, and I want to keep this tagline alive, and I really love it, barefoot and fancy free. So the efficient usage of the materialistic world is key here. Now everything is like built on a worldwide scale, and we need to get rid of some old patterns. And we need to reorganize our world, because initially when I studied Bitcoin like 8 years ago, we should have if we should have an honest financial system, we only have to work and collaborate within the community for 10% of our time. All the rest is sucked up by the parasites from the top of the pyramid. So if we flow into some kind of a real honest financial structure, and the taxation system, same story, then we should be able to create amazing, great things. This all looks great, but bear with me for a second. I will explain you why I see that's probably the case, and it will happen, but it came only to me since I'm into human design. So that's just an idea of a concept, futuristic location. You can see this also in Lord of the Rings, the world of the elves. But in the Aquarian times, a lot of attention will go back to the rise of the feminine power. So we kind of suppressed feminine power for many, many years. And the lotus flower, water, feminine power, that's actually the visualization. And also right structures. If we see how the ancient structures are built, like the pyramids and other old civilizations,
the right formation to create a powerful vortex within the building structure. Also very, very interesting. So yeah, I think we're gonna see different new locations popping up around the world where there's space. And I think about Australia and Africa for sure. Yeah, Europe is kind of, not so much space, but still we can restructure a lot. Anyway, that's like more my personal take when it comes to building a world. Yeah, I just wanted to share a few futuristic things. So now what is really, really the case here, and it's an amazing discovery. I have it since 3 months now, that I really understand what is going on here. We are ending the age of Pisces. That's a 2000 year cycle. Okay, but similar cycles are coming across and are ending more or less at the same time. We are also at the from an economical point of view at the end of the cycle of the Roman Empire. Like same characteristics as the end of the Roman Empire cycle we are facing now with our Western world. But from astrological, planetary shifting structure cycles, there's also a cycle to be discovered. So more or less a 400-year cycle going from the cross of planning to the rise of the sleeping phoenix structure. So that's for the next coming 400 years. A lot of things like explaining is to be found, especially in detail in the links on my other video. But basically, when it comes to what it is, it will accumulate, or it will activate different kinds of gifts or different kinds of characteristics in all humans in the collective. And basically it will come also to another awareness, another way of looking into things, and all the deception and all the lies will come to the revelation. Yeah? And now Trump has been elected, and Trump will play his actor role as be part of this revelation. That's the apocalypse. But what after the apocalypse? What can we do when the people come awake of, what kind of people are running the show? What kind of forces are behind the banking system? What is behind the media system? So the broadcast mind control machine will also fade away and stuff. So it will be an amazing time to be alive and to see that happening, especially if you have the eyes to see what is going on. And that's the whole magic, actually. So you can study this in depth to hear it from the specialists. I'm not the specialist here. I just guide you through the right directions. I hope it's the right direction, but I'm pretty sure of it because I did a lot of research and I heard so many different podcasts. It's great. And I put all extremely good links on the next video that I made when it comes to more into details. So the black, dark forces, the Voldemorts, they will lose their grip. They will lose their power. It's a soul war, what is going on now. And we are going from a time when there's planning and structure. That's why these top-down structures, that's why institutional structures and political structures were able to stand because they were able to hypnotize and manipulate the collective. This will not be possible anymore, and it's already happening. So we are going towards that way. And the real shifting point is 2027. So it takes time. It's like a big boat that has to shift a little bit in direction. It's not like a little sailing boat you can shift, right? So it takes some time, and then But for some people, it's already came. Like for me, it came 2015. It was a whole journey to come to the point where I'm now, right? But now people have to go in a very fast way in order to pick up, right? So if we want to build our new world and we can see what is happening, it's kind of good to prepare, to be aware of, first of all, yourself, how you were conditioned, how to make proper decisions, how to create your new tribe where you want to collaborate with, so you're happy with what you're doing. And then see it from the practical way of, let's say, on the technological way, how can we make it happen? How can we manage this new group? How we can manage the governance? How can we manage the money or the accounting? So somebody has to look for the numbers, right?
So all this is possible. It's great. So yeah. So basically, when it comes to in the Aquarian age, it's important to see self-empowerment is the focus here. Everybody has to be self-empowered one way or another, or self-sufficient. That's the basic mindset, not the mindset, but the energy that we are heading into. And then we see it happening already now. So everybody has to be empowered on himself and be happy in what he does. So when he's fully aligned, then he will have access to a different kind of energy, and it will flow in a different way. But it's important to know how you're built yourself. You know, all these spiritual teachers and gurus and stuff, they think they know maybe for themselves, but they cannot know it for you because you're different. Everybody's different. And you have to figure it out yourself, not somebody else telling you what to do. You do it. That's all. And that's it, you know. Oh, good. So on the left side of this visual, it's like the old structure. This is more Saturnian energy, Orion energy, order and structure, order out of chaos. It's on the dollar bill. And we're going to flow into some kind of a new, more organic world where there's more like an exchange of value, of energy. And yeah, we will not give our power away to the higher hierarchy, and religion will fall away too. We don't give our power to some kind of a god. You're God. The power is within you, right? So this is the mindset we are going in. I'm already there. So, okay. So governance and big institutional structures won't have the confidence anymore from the collective, as well the current banking system. This is something I'm looking into since 2015. So here you have the visual of a self-empowered person and the digital technologies around us. We need to use it for what it is, right? It's been built for a reason. Everything is meant to be. What is happening now is perfectly scripted on what it is. It's going to be a shift also. The ones that are still in fear and doubt and judgmental vibe, they will have to incarnate again into the Saturnian worlds. And the ones that will come to alignment with themselves, they will be able to shift into that new kind of paradigm, a different world. So then we talk about timelines, but that's a little bit too deep maybe for now. Anyhow, the age of Aquarius is focusing on self-empowerment and a digital organized world. People will wake up very fast. So what is my intention to start? Let's start with the very, very beginning. So I'm in Belgium. I live in Belgium, but I travel quite a bit, and I'm having some different locations that I in mind that I want to spend more time. And I think I'm gonna go. Yeah, you will see. You will see. I will not say right now, but I will start to do like mini workshops. Probably I will do things online in the future as well. I don't know yet, but basically only with the introduction of human design. What you will get is at the workshop. I will do it like a 3-hour workshop. Only I want to do it like small, more a one-to-one vibe, familiar, and you know it will be better because I have experience to teach 15 to 20 people in one space, but it's the personal interaction is not there because I really want to provide you your own personal chart, also a detailed description, and to help you to navigate, and also provide you with the printed sheets so you can navigate yourself in your own search. That's really important to discover it from yourself. I will not be the one to tell you, oh, you're this, or that. I will give you the basics, and then you're on your own. But I'm always available for anything. I mean, like any question or future talks, whatever. But basically, it's very important to be on your own journey and to discover it for yourself, to play it for yourself. As I mentioned before, it can take, a few years before you get really into your soul or your blueprint line, right? So I want to give you inspiration and high vibes and guide you. Guides for self-education. Okay, it's really, trust me, it's life-changing insights and answers from the soul to be revealed. What I also have, I have this device since
5 years now, I think. It's an amazing tool. With this, I can measure. You need contacts here. With these two, you can measure your whole bioenergetic field, and you have a very on spot a moment recording of your energetic situation. Okay, and you can find out where there's some blockades, but especially when it comes to physical injuries or animals, when animals are sick. 10 seconds and I scan, I have a full report. So I will give you a little introduction on how this works. So if I'm physically with you, I can give you a scan. And also a little introduction when it comes to German new medicine. This is amazing how to look or see that any physical issue is related to the soul's message. I mean, the soul has something to say to you, and when you don't listen, you have like a physical injury, basically. That's great to discover, and I will show you the way how you can do your own research to that. I'm not really a professional, and I'm not like the specialist when it comes to German new medicine, but I've heard and I see many different things, and I know where to research. Right, that's the most important thing. So for me personally, the ultimate outcome and the to-do list for me is now to start with the workshops and event attendings, and I will create my own tribe then step by step to guide you through the human design experience, living your design step by step. I have a very good material when it comes to that if you want me to share it to you, guiding you through my network and yours for your penta formation. Based on the group's energetic balance. So I know a lot of people around the world. I've been traveling for 25 years. I've been doing different projects in the go-karting world and the retail world. And I've been around for the crypto space. I've been teaching a lot when it comes to crypto. I kind of lost my hope in crypto because it's like becoming like a joke. But the only diamond here is to me are two diamonds. It's ICP and Monero. Monero is the exchange of value, the real currency, a different code, and ICP when it comes to computing power. But I will make a video later on that. Help you with guidance and recruitment and organizational and your organizational structuring, restructuring. Okay, I want to help and guide for recruitment of your staff, maybe, if necessary, in the future, and your restructuring your own organization. Right? Because due to AI and robotica, there will be a major shift when it comes to existing companies, existing organization, and a lot of people will not be here for the coming years, I think. So, yeah. All right. So, and then once I have the right people at the right place, and I want to take it to another level on a more, not on a global scale, but on another level, I would extremely be motivated to provide you with DAO software. So I want to do DAO architecture and to be the supplier for maybe for you, for your future DAO, whatever you want to do in the future. And when it has to come into realization, where I also have experience with, is project management to make it like real in the physical world. And also I want to focus on the tokenization and asset management of real estate. Definitely I want to be part, and I want to do the public relation and talks to fundraise, because I'm in contact with somebody that has been approached to build, I would say, new kind of 5D portal hubs or temples around the world. But for fun, any project you want to do, and for fundraising and support to construct 5D portal temples across the world. So India may be the location to have the flag temple in order to sustain the new Earth's frequency network. And I will do support for hubs for spiritual growth and individual growth and inspiration. So that's my program. You have a different program, you have different projects, you're in a different situation, and that's my personal take. But you can see maybe where can be like added value for your mission.
But let's start with the very start. This is, future thing here. As I mentioned in the very beginning, it will take, I don't know, 3 to 7 years before we get really there, right? So I have made a video a little bit more in detail, and then under that video, I have a lot of links to do more research on everything I just mentioned. But for that, to have access to this video, I need your Gmail address because it's private. It's for private. I want to share it only private to the people where I'm supplied with their Gmail address. Okay? And these are the links. So moving from the constellation of planning to the rising phoenix. Enjoy the research, enjoy discovery, and send me a message. Comments are really welcome below the video. You can find me on the socials, Yves Buenavista. That's my mobile number, my Belgian mobile number. So WhatsApp is working. You will be able to find me. If you want to find me, you will find me. Okay, now I'm going to shift into Dutch. So for anybody speaking English, thank you very much. En nu gaan we spreken in het Nederlands. Ja. Dus, ik ben al een tijdje bezig in feite aan het puzzelen. En ik heb verschillende puzzelstukjes. En ik heb eigenlijk een zicht op het beeld van de totale puzzel. Sinds een paar maanden. En met een positieve kijk op wat staat er gebeuren. Want tot op heden, en ik denk dat dat voor 99% van de mensen het geval is, denken ze van, oh fuck, naar welke soort wereld gaan wij? En ik zie het niet goed gebeuren, of ik zie het niet goed komen. Hoe gaan we het in godsnaam oplossen? Right? En ja, ik denk dat ik hier toch wel op iets gebotst ben, stap voor stap, waarschijnlijk niet toevallig. En met de juiste puzzelstukjes, of met die stukken en die kennis die ik heb, zag ik plots het geheel. En dan was ik, wow, yeah, that's it, you know. Ik kan me even kijken. So, dit is een beetje hetgeen dat ik wil doen. Human design, architectuur. Purpose of life is purpose. Dus de bedoeling van het leven is gewoon leven. En leven, als je leeft op je blueprint, dan is het heel mooi leven in feite. Maar de kunst is te weten hoe zit ik in elkaar en hoe kan ik dat doen. Right? En dat ga ik u uitleggen. Wat ik hier heb geschreven, DAO Architecture for Companies in the Future Web3 Structure. Actually, ik zal het open laten voor straks, want in feite wordt het meer en meer duidelijk in de video zelf. Ik probeer hier heel vlug uit te leggen wat ik precies zie en wat ik van plan ben. En dan heb ik nog in detail andere video's en nog andere links die meer uitleggen in detail hoe dat het in elkaar zit. Dus hier wil ik het een beetje on the global picture houden. Dus de verhaallijn en de visie. Voor het komende decennia, ga uit van een open geest en ga vol vertrouwen in de stroom van het onbekende. Alles wat ik zeg kan goed worden gedocumenteerd en is ook klaar voor onderzoek op het diepste niveau. De links kunt je dan vinden in die andere video. Onderaan staan alle links om research te gaan doen. Ik zal dat wel uitleggen hoe je daarop komt. Bouw je nieuwe wereld. Dit is een persoonlijke visie die ik wil delen. Ik geloof echt dat deze visie een resultaat is van de wereld waar we naartoe gaan in het Aquarisch tijdperk. We staan op de rand van een verschuiving en in feite voor de mensen die al de ogen hebben om het te zien, is het in feite al aan het gebeuren. De vraag is natuurlijk, ja, hoe gaan wij dat nu gaan omzetten in realiteit? Right? Dus we komen van een tijdperk waar top-down structures, piramidale structuren, zwaaien met de plak. Right? Of hoe heet dat? Kunnen de plak zwaaien. Right? Dus we geven onze kracht aan een opperste. We zien dat in de religie, we zien dat ook in grote bedrijven, we zien dat ook in politieke structuren. Alles is gestructureerd in een soort piramidale structuur. Een top-down dominator structure.
Die manier van werken was geldig voor de laatste 400 jaar. En nu gaan we naar een andere. Vanaf 2027. Meer daarover straks. Maar dat is in feite de open geest idee die erachter schuilt van het positieve outcome van al hetgeen dat nu aan het gebeuren is. Dus kijk vooral met een open geest. Voor eerst, we beginnen natuurlijk bij het begin. Bouw je eigen wereld. Als ik nu een wasmachine heb, en die wasmachine staat vol met Chinese tekens, en ik zeg tegen jou, kun je mijn was doen? Je hebt nog nooit je was gedaan, je weet dat niet, hoe dat in elkaar steekt. Je weet ook niet wat dat de instructies zijn en wat dat die tekens wel zijn. Dus wat ga je doen? Een beetje proberen. Dat is in feite exact hetzelfde als we geboren zijn, komen we hier on planet Earth. En ja, we komen hier een beetje ontdekken. De eerste paar jaar zien we zo als baby, maar we kunnen niet zeggen of doen. We zijn in fully awareness wel. Maar toch moeten we het allemaal zelf gaan uitzoeken. Hoe, ja, en wat we willen, hoe we het willen, op welke manier krijgen we dingen gedaan, enzovoort, enzovoort. Als ik u nu zeg dat ik u de gids kan zijn, of er bestaat, je kunt het ook zelf gaan zoeken natuurlijk, er bestaat een gids die u in feite een Nederlandstalige manual heeft van uw wasmachine. Uw wasmachine, dat is jij, uw avatar, uw lichaam. Als je weet hoe dat je lichaam energetisch in elkaar steekt, en je weet op welke manier je beslissingen moet nemen, en je kunt uitzoeken van wat zijn je giften, wat zijn je karakteristieken die ook in je zitten zonder dat je het weet dat je ze hebt, maar de anderen zien het in jou. Of je kunt ook gaan zien een soort taakomschrijving van wat je ziel in feite hier komt doen op aarde. Als je dat allemaal kunt ontdekken en je kunt tot de constatatie komen door zelfontdekking dat het echt klopt wat er geschreven of wat er berekend is, dan gaat er een hele nieuwe wereld open. Zeker de manier waarop dat je beslissingen neemt. Want in feite zijn we allemaal getrikt door ons hoofd en laten we ons misleiden door terug te gaan naar de comfortzone, ook naar het bekende, of naar een staat van een beetje bang zijn. Zo, weet je? Maar het onderbewuste, die meer geconnecteerd is, of die geconnecteerd is sowieso met de ziel, je lichaamstaal kan perfect de communicatie doorgeven die komt van uw ziel. En uw ziel weet het antwoord. Waarom? Omdat hij weet waarom dat hij er is. Dus uw bewuste niveau weet het antwoord niet. Je onderbewuste weet het wel. De truc is gewoon van, hoe kan ik dat onderbewuste bereiken? Naar wat kan ik luisteren om bepaalde beslissingen te nemen? En de human design kan u dat leren. En als je dat leert, want iedere dag neemt je beslissingen. Belangrijke, geen belangrijk, maar zeker belangrijke beslissingen. Met wie ga ik in zee, met wie werk ik, met wie ga ik trouwen, waar ga ik wonen. Die beslissingen zijn van cruciaal belang. Maar als je een bepaalde verkeerde beslissing neemt, en je zit erin, zit er vast, dan zit natuurlijk wel, moet je natuurlijk werken om daaruit te geraken. Dus het is belangrijk om de juiste beslissing te nemen. En als je dat kunt, dan gaat er een heel andere manier van werken en leven zijn uiteindelijk. Maar er is daar heel veel wat te vinden ook op het internet. Ik kan u een enkele playlist delen, met veel plezier. Bouw je eigen wereld. Dus wat is er belangrijk? Die zelfontdekking en tot de constatatie komen van oké, hoe zit ik in elkaar en hoe ga ik er nu mee omgaan? Je moet het in feite echt ook beginnen leven om te geloven. Ik doe dat nu sinds een jaar, nee, een 6, 7 maand, dat ik zo'n beetje begin te spelen met die energie. Of te kijken hoe dat mensen reageren, of te kijken naar mensen hoe dat zij energetisch gestructureerd zijn, en hoe dat ik ook mijn beslissingen moet nemen. Stap voor stap zit je in feite je cellen aan het herprogrammeren, en dan gaat je het zelf gaan ontdekken, en dan gaat er een soort nieuwe wereld openen. Ik ben nu ook een heel nieuw soort type mensen aan het aantrekken, ook met de espresso, on purpose. Maar kennis is enkel een gerucht tot het leeft in je botten. Dat is een leuke expression. Het is maar 4% van de mensen die ook weten wat human design. Pas op, het duurt ongeveer 7 jaar tegen dat je in feite eerst gedeconditioneerd geraakt. Dat je
uit die unhappy of niet comfortabele space geraakt ook. En om dan stapsgewijs te navigeren naar de juiste plek, dat kan ongeveer 7 jaar maximum duren. Dat is een soort herprogrammering van je cellen, wordt gezegd ook. Maar nu, tot op heden, 4% maar van de mensen die kennis hebben van human design, leeft het ook echt. De vraag is natuurlijk, wil jij deel uitmaken van die 4% plus? Human design is een combinatie van astrologie, de I Ching, de Kabbalah, het chakrasysteem, kwantumfysica, epigenetica. Dus het is een soort pakketje van oude kennis die honderden, duizenden jaren bestaat. Dus het is niet iets nieuws. Dus die synthese, ze zijn daar al 30 jaar aan het werken ongeveer, om dat zo mooi en zo goed mogelijk te gaan coderen in feite, om voor u dat mee te geven. En dan kom je tot die soort mandala chart, en daarop kun je alles lezen. Ik ben nu bezig om dat te leren lezen, om in een oogwenk perfect te kunnen zien, het zit zo aan elkaar. Pas op, dat is niet simpel natuurlijk. Maar ik ben op een hele leuke ontdekkingsreis. Het kan ook voor jezelf zijn. Je moet dat niet allemaal voor jezelf gaan bestuderen, hoe dat allemaal in elkaar steekt. Maar als je de basisprincipes al hebt, de manier waarop dat je beslissing neemt, en hoe dat je energetisch in elkaar steekt, en een beetje een omschrijving van je giften en zo, dat is al een hele stap. Maar uiteindelijk is het de bedoeling om dan de lotusbloem in u te gaan openen, en op je zielspad, op je blueprintcode te gaan wandelen. En dan zit je in de volle teugen van lichaam. Misschien dat je daar ooit al iets geweest hebt. Ik ben er al een paar keer geweest en ik dacht echt, you're super powerful and everything is great en alles is goed. Maar ja, soms ga je dan er weer van het padje. Het is de bedoeling om op het padje te blijven. En hoe beter je jezelf kent. En dan gaat er een nieuwe soort straal, een nieuwe soort energie bij je. En kun je in feite het mooiste leven gaan leiden. Maar al die spirituele mensen en die teachers en die coaches en zo, dat is allemaal interessant. Maar dat is een beetje, zoals ik zei, dat wordt in de homogenized world, right? Dat is zo met het perspectief van, oké, het werkt voor mij, dat gaat voor jou ook wel werken. Iedereen heeft andere soorten ervaringen, andere soorten trauma's, andere soorten energetische structuur, andere giften in zichzelf. Dus uiteindelijk is het de bedoeling om het voor jezelf te gaan uitzoeken en zelf te gaan navigeren en zelf te gaan experimenteren, om dan te zien dat het wel degelijk klopt. Je kunt veel bijleren van anderen, maar het meeste kun je natuurlijk in jezelf gaan ontdekken. En als je weet hoe dat je in elkaar steekt, dan is het veel makkelijker om die ontdekkingsreis te gaan doen. Right? Maar laten we het nu nog eens... Dat is uw eigen wereld en uw eigen surroundings. Maar kijk, laten we nu een keer ervan uitgaan dat je op jezelf zit, dat de lotusbloem min of meer oké is. Maar zit je met een bepaald project, zit je met bepaalde mensen rond u dat je wilt meewerken, heb je iets in het verschiet dat je wilt creëren ook. Dus ja, heb je projecten in de nabije toekomst? Heb je een organisatie in werking? Is die organisatie in zijn flow? Ben je op zoek naar de ontbrekende schakels om je visie/project te laten slagen? Dus wat kun je dan doen? Je script de uitkomst en wordt verliefd in het proces. Dus als je weet naar wat je naartoe wilt, kun je dat helemaal uitwerken, uitscripten in feite. En dan is het kwestie van genieten totdat je er geraakt, right? En dat is in feite een beetje de nieuwe manier om iets gedaan te krijgen. Want iedereen navigeert op een andere manier. Alle wegen leiden naar Rome. Alle wegen zullen ook leiden naar jouw outcome. Maar hoe dat je er geraakt, laat gewoon de universum zijn werk doen en dan komt dat wel in orde. Ook belangrijk om te weten, als je dan in feite jezelf kent, dus ja, wat ik ook tot de ontdekking heb gekomen van, als je de juiste mensen op de juiste plaats hebt, een kleine groep van tussen de 3 en de 7 mensen, hangt er een soort cloud, energie boven die mensen of rond die mensen. En als je die energetische puzzel maakt, dan kom je tot bepaalde karakteristieken van die groep die bijvoorbeeld heel sterk is in ontwikkeling.
heel sterk in verkoop, heel sterk in public relation, heel sterk in het creëren van de vibe, heel veel kennis met zich meedraagt, enzovoort. Heel goed is in de boekhouding bijvoorbeeld, ook heel belangrijk. Als de boekhouding niet klopt, dan mocht je nog goed zijn in sales, maar als je niet de boekhouding in orde hebt, ja, dan kun je geen succesvol bedrijf hebben in feite. De ding is, je kunt niet alles in één persoon. En daar is de golden nugget. Als je met de juiste mensen in een kleine groep de juiste energetische puzzel maakt, dan ben je unbeatable. Dat is gewoon de max. Dat is gewoon een mega ontdekking. Hè. Ik ben zo mindblown, zo thrilled van deze ontdekking. En dat dat echt mogelijk is. Hè. En ik zou heel graag voor mezelf dat gaan creëren, maar ook voor andere mensen te helpen om dat voor hen te creëren. Right? Dus het doel is in feite om een soort heel powerful vortex, een hele krachtige energetische kracht te creëren in die groep. En iedereen met zijn eigen karakteristieken samen te steken om een bepaald doel te bereiken. Hè. Dus als je dat voor ogen hebt, dat doel, kun je bijna 100% er zeker van zijn dat dat moet slaan, hè, met de krachtige vortex en die penta. De ene is goed in verkoop, de andere is goed in het uittekenen, de andere is goed in het knutselen en de prefabricatie. En de andere is goed voor het installeren ook on de plaats, want de ene is getrouwd en de andere kan niet reizen, bijvoorbeeld. Ik zeg maar iets. Dus al die praktische dingen te bespreken on the physical level, dan puzzelen op het energetische level, en dan kun je in principe kun je de wereld aan bijna, mocht je zeggen. Of any project is possible. Dus, maar zeker voor de mensen die bezig zijn in een start-up, dan, als je nu in een verkeerde groep zit, dan moet je daar eerst uit geraken. Pas dan kun je beginnen. Right? Maar als je kunt starten met een mooie lei, met die kennis, ja, dan kun je daar zoveel geld en zoveel energie en tijd mee besparen. Dat is gewoon de max. Dat is gewoon de max. Ja. Voor elke start-up kan het hier baat bij hebben, voordat het van start gaat. Elke start-up kan hier baat bij hebben voordat het van start gaat. Dus vanaf nu, dat is mogelijk. Dat is een bewezen concept. Dus vanaf nu gaan we een klein beetje verder gaan en gaan we het in feite zelfs nog tot een ander niveau gaan tellen. En gaan we het naar het collectief gaan brengen. Als we nu kijken naar grotere projecten, on a maybe global scale, zowel voor de funding als de praktische kant, kun je in feite met verschillende penta's ook nog een keer een grotere projecten aan. Maar ja, pas op, we moeten kunnen organiseren natuurlijk ook. Maar I think I found the way. Hier stappen we in het onbekende. Het is er, maar niet in het algemeen zegt. Bestaat. En ik weet dat het kan en ik weet dat in feite al mogelijk is. Alleen voor de weinigen die de ogen hebben om het te zien. Praktisch op IT-niveau en ook van het niveau gezien van de astrologische cirkels. Daar kom ik straks op, die in aanmerking moeten worden genomen voor dit deel van de presentatie. Alles wat ik zeg is perfect te researchen en te double confirmed, de dubbele confirmatie is te vinden. Maar ik kan u de juiste links geven. Ik heb nog een video gemaakt met een beetje meer detailuitleg van al hetgeen dat ik hier vertel, een beetje van deze presentatie ook. Maar deze video hou ik nu voor persoonlijk te sharen en heb ik uw Gmail-adres nodig om uw persoonlijke toegang te geven. Oké? Dus ik ga voorlopig zo werken en dan zien we wel op welke manier ik verder ga. Oké, dus we gaan met de open geest aan een global picture gaan kijken naar hoe gaan we het gaan doen voor grote projecten. Dus een nieuwe manier van crowdfunding, factueel eigendom van vastgoed of van andere assets, voor elk project, in welke vorm dan ook, in een DAO-structuur. Het is 100% veilig en transparant, op een consensus gebaseerd bestuur en op maat gemaakt DAO. Een DAO is een Decentralized Autonomous Organization. Ik heb nog een andere video die ik moet maken apart, die ik al klaar heb, maar die ik nog niet gemaakt heb, als het komt over de uitleg op IT-niveau. Maar dat is belangrijk als je grotere dingen wilt doen en als je op collectief niveau wilt werken. Wat is er in feite nu aan de hand
op IT-niveau. Dus we gaan overstappen naar een Web 3. We komen van het internet in de jaren 90, waar je kon inloggen met een modemke, bepaalde websites gaan zien. Dus de Web 2 was in feite het internet waar dat je content kon uploaden. Een YouTube, een Facebook en zo. Dus dat was mogelijk dan. Maar nu komen we in een soort nieuwe upgrade van het internet van informatie. Gaan we nu naar een internet van waarde ook. En die waarde die kan geëxchanged worden. Dat kan geld zijn. Bitcoin was de eerste applicatie, maar dat is al outdated tech nu ondertussen. Maar er is zoveel meer die mogelijk is in een internet van waarde. Het gaat over het besturen, echte democratie, het managen, asset management, dus de tokenization van assets, de real world asset thing. Misschien voor sommige mensen spreek ik nu Chinees, maar hou dat hier even nog voor later, dan gaat dat wel duidelijk zijn. Of als u dat niet interesseert, skip that part a little bit, but bear with me. Dus die 3 dingen zijn de grotere pijlers die mogelijk gaan zijn in een Web 3, maar het moet op een heel secure niveau gaan gebeuren ook. Want cyberattacks staan op de agenda. Maar dat is ook met een reden natuurlijk. Alles moet fully on-chain zijn, dus in de blockchain, tamper-proof, transparant. Niet alles transparant. Ik heb het niet over geld, want geld moet ook privacy hebben. Daar sta ik ook wel voor. 100% ownership of data. Dus al de data die je uploadt op YouTube, op Facebook enzovoort, dat is in feite niet van jou, want je geeft het aan de grote big tech bedrijven, die dan op basis van social engineering je kunnen gaan manipuleren met de informatie of de marketing dat ze naar je sturen in feite. Right? Oké. Dus, en deze Web 3 kan in feite ook gebruikt worden voor project fundraising. En dat zal sowieso de nieuwe manier van bankieren zijn. Ja, ik ben een beetje te ver voor in de toekomst misschien, maar we'll see, right? So, yeah, on that Web 3, it's possible to do so. Dus we moeten dan, als je dan ergens met ons, dat kan ook met je kleine tribe, voor het vormen van een DAO, zijt je op verbaal en fysiek niveau overeengekomen. Dus daar heb je, je bent overeengekomen. Vroeger hadden we een advocaat nodig, een notaris nodig, een bank nodig, een boekhouder nodig. Ik had een bank gezegd ook. Een bank. Notaris, bank, advocaat, boekhouder. En contract, muziek erop, ja, whatever. Maar dat is in feite niet meer van doen in de Web 3 en in digital space. En daar zien we in feite de sacred geometry van de opbouw van de nieuwe wereld. Kleine tribes die ook deel uitmaken van het grotere geheel, zowel in de fysieke wereld als in de virtuele wereld, is dat zo'n beetje de structuur waar we naartoe gaan. En dat is een heel andere manier van werken, van denken, van opereren, dan een piramidale structuur. Dus dat is de visie die ik al 8 jaar heb. En die ik nu pas, sinds een paar weken, sinds een paar maanden, mogelijk zie. Waarom? Omdat die technologie van Definity en ICP het mogelijk maakt. En het is er. Het bestaat al, het werkt. Ze zijn al jaren bezig aan ontwikkeling. Ja, het is echt de max in feite. Dus dat is de nieuwe wereldstructuur in Aquarius. Dus we zijn aan het einde van de materialistische wereld. Dat is ook wel zichtbaar voor de mensen die enkel bezig zijn met geld en macht. En het verzamelen van geld zijn per definitie niet gelukkig. Dat is ook met een reden, omdat dat geld maakt niet gelukkig. Maar dat materialisme, we moeten dat gebruiken voor wat het is. Maar het is niet de bedoeling dat je dat verzamelt. Ja, wat moet je doen met 10 auto's? Wat moet je doen met 5 villa's? Het is alleen stress in feite. Maar ja, sommige mensen zijn daar wel in te zien, maar niet iedereen in feite. Maar goed, kom maar. Anyway, we moeten in feite efficiënt gebruik gaan maken van de materialistische wereld. Dat was ook de bedoeling. Dat de wereld een beetje gemaakt wordt fysiek. Daarvoor was ook slavernij waarschijnlijk nodig en interessant. Maar het staat er nu. En nu is het kwestie van het onderhouden en het op een goede manier te gaan gebruiken. Dat is van een esoteric perspectief bekeken. So, we gaan look at it. Barefoot and fancy free. Dat is een leuke expressie die ik met een vriend van mij van Zuid-Afrika heb gemaakt op een festival.
Ik kwam plots met dat idee van, we should call it barefoot and fancy free. En ik vind dat gewoon de max. Ik wil dat in feite op die manier een beetje onderhouden. Dat is gewoon een soort visual van toekomstige hubs of locaties die kunnen gebouwd worden en geprinte gebouwen of zo. Hè. Maar wat er hier belangrijk is de lotusflower en ook de feminine power die terugkeert. Want de vrouw die is in feite een veel meer geavanceerd creature or species dan wij mannen. Ze brengen ook leven, maar ze zijn ook met opzet honderden jaren onderdrukt geweest van hun kracht om die top-down structure en structuur te houden. Right? En nu gaat die verdwijnen en nu komt de volledige vrouwelijke kracht terug naar boven. Hopelijk duurt dat niet te lang, maar ja, we kunnen het al een beetje zien, denk ik. Dat is hier het concept of het idee om de juiste gebouwen met de juiste afmetingen ook te gaan plaatsen in de toekomst. Of ja, architecten die al kennis hebben van de golden ratio of de feng shui architectuur, die snappen al een beetje wat ik wil zeggen hier. Dat is gewoon de visual. Dat is dan een visual van een smurfendorp die ik al een aantal jaren in de visie heb. Ik zou graag een soort smurfendorp uitbouwen. Ik weet nog niet hoe we dat gaan doen, maar pas op. De AI heeft mij de mogelijkheid gegeven om ergens een visual te maken van hetgeen dat in mijn hoofd zit. And that's it, you know. Beautiful. En dat is ook een beetje iets futuristisch dan. Leuk dorp met efficiëntie, met juiste energie, de juiste feng shui, de juiste greenery. Dus dat gaat allemaal mogelijk zijn. Nu komt het belangrijkste van heel de video. Waarom ben ik zo excited en zo positief? Omdat ik door al de rabbit holes van de conspiracy en de research en de finance world, de pharma world, de medical, of de political world, ik was daar heel benieuwd naar hoe dat allemaal in elkaar steekt. En ja, hoe dieper dat je graaft, hoe zwarter dat wordt. Right? Maar ja, dan plots zit je daarin, in die rabbit hole, en dan zeg je van, fuck, we komen hier nooit uit. Hè. Hoe is dat in godsnaam mogelijk? Enerzijds, waarom zien de mensen dat niet? En anderzijds van, ja, hoe gaan we dat hier oplossen? Right? Shit. Maar, sinds Human Design besef ik en weet ik hoe dat de energie, de kosmische kracht, de neutrino's die in de lucht gaan hier, en de draaiing van de planeten, hoe dat ze in feite op een energetisch niveau werken op ons. Voor de mensen die astrologie een beetje snappen, of al verschillende keren naar een astroloog zijn geweest, gaan dat kunnen confirmeren dat er wel degelijk iets van aan is. Basics, right? Very basics. Als je in een ruimte komt en er is één persoon die te rotte appel is, dan kan die ene persoon de vibe killen van heel de groep. Dat is ook een soort energetische werking, right? So, wifi-stralen zijn hier, maar je ziet ze niet. Energie is hetzelfde. Alles is energie. Physical level, anyway. Dus de laatste 400 jaar waren we onder het bewind van de cross of planning. Dat was nodig om de wereld te structureren en wat hij is, voor die materialistische evolutie waarschijnlijk, die slavernijstructuur. Maar het staat er nu. En we zijn klaar met alles te bouwen. Nog een beetje kleine verbouwingsjes doen. Een beetje wateroverstromingsjes en zo gaan nog wel gebeuren. We kunnen dat perfect regelen ook. Maar degene aan de top van de piramide, die kennen die weten dat. Je bent dus % zeker dat ze het weten. Hè. Dus verschillende cycles zijn er. Cycles always come and go. We zijn aan het einde van een 2000-jarige cycle, the age of Pisces going into the age of Aquarius, 2000 jaar cycle. Van een economisch standpunt of view bekeken, zitten we aan het einde, dezelfde einde van de cycle van het einde van het Romeinse tijdperk. En dezelfde karakteristieken van het einde van het Romeinse tijdperk zijn nu te vinden en te zien ook in onze westerse wereld. Dat geldt ook voor Australië, Amerika, West-Europa, allemaal hetzelfde verhaal. Dus dat zijn cycles die samenkomen, maar er zijn ook astrological cycles. En hier gaat het over een cycle van ongeveer een 400-tal jaar, waar dat we vanaf 2027 in een andere
vibe, een andere background-energie gaan zetten. En die andere background-energie gaat een activatie gaan doen in ons, die in ons zit. Als we dan kijken naar de I Ching, naar de gates in human design, en de gates die geven nu een speciale karakteristiek, een bepaalde gift dat in jou zit. Als je kijkt naar dat kanaal hier, die gate, dat is de reden waarom dat ze de illusie kon ophouden. En die is niet meer geactiveerd vanaf 2027. Dus iedereen zal door de illusie zien. De televisie, de television, de politiek, het educatiesysteem, religie, big corporations, het vergif in onze het voedingscircuit. Alles gaat zichtbaar zijn voor iedereen. En voor sommige mensen gaat dat heel moeilijk zijn om te bevatten. Dus daar zal ik waarschijnlijk heel veel guidance work moeten doen, omdat ik al door die horror ben gegaan. Maar ja, we gaan in feite een ander soort wereld tegemoet, een ander soort bewustzijn. En dan zal het vertrouwen weg zijn in traditionele systemen zoals banksystemen, grote bedrijven, politieke systemen enzovoort. Dus dat is een visual van de andere gates die worden geactiveerd hier. Daarom ben ik zo positief en zo zeker dat het wel degelijk klopt, omdat ik zelf al geëxperimenteerd heb met het observeren van bepaalde gates die actief of deactief zijn een bepaalde dag. Of als ik in surrounding ben, als ik in de omgeving ben van iemand anders. Wij mensen onder elkaar activeren of deactiveren ook die gates. Maar de collective, de grote kosmische wind, activeert voor heel de populatie. En de activatie van de laatste 400 jaar is aan de linkerzijde hier te zien. En de activatie waar we naartoe gaan, is aan de rechterkant te zien. En dat is de activatie van The Rise of the Sleeping Phoenix. Dus de oude, deceptieve, donkere krachten, de Voldemort power, zal niet meer kunnen in staat zijn om iedereen te hypnotiseren. Of te verleiden. Geld, televisie, educatie, niets klopt er. En als je dat ontdekt, ja, dan de meeste mensen die naar deze video zullen zien, zullen dat wel weten dat juist is wat ik zeg. Maar we gaan dus naar een tijdperk waar je self-empowered bent en dat je je eigen government bent. Je eigen god. Je eigen baas. Dus als self-empowered individual, in het tijdperk van Aquarius, het Waterman-tijdperk, het tijdperk van de Waterman is gericht op de eigen kracht staan in een digitaal georganiseerde wereld. Dus we gaan van een planningconstructie, een Orion-Saturnian structure, gaan we naar een meer organic, natural flow structure. En dat is dan ook te vinden in die geometrische structuur. Right? Dus politieke en grote institutionele structuren hebben niet langer het vertrouwen van het collectief, net als het huidige centrale banksysteem. Hier zien we het voorbeeld van een self-empowered individual, omgeven door technologie een beetje. Mensen zullen heel snel wakker worden, zeker vanaf 2027. Daarom ben ik zo zeker, door human design en door het inzicht van de technologie, die echt, dus die technologie, de Definity, de ICP, de Internet Computer Protocol ecosysteem, dat is on purpose, expres, stilgezwegen. En iedereen kijkt naar Bitcoin en Ethereum en Cardano en weet ik het niet allemaal, maar die kunnen technisch niet aan waar we hier over spreken. In geen 100 jaar. Dus, ja, ik weet het niet. Door de inzicht van de technologische mogelijkheid en inzicht van human design, als ik die twee samen spin, ja, dan heb ik de picture van de puzzel in feite. Oké, even mijn batterie. Yes. Oké, mijn batterij is 10. Alright, dus hoe gaan we weer van start gaan? Wat ik al een paar keer gedaan heb, maar wat ik wel wil doen, is in feite kleine workshops gaan doen met de introductie van human design. Ik ben hier niet de guru of de specialist. Ik geef u een introductie om zelf
dat je zelf in feite op ontdekkingsreis kunt gaan. En dan kun je gaan zien hoe dat je zelf energetisch in elkaar steekt, hoe dat je beslissingen neemt, wat dat je zielscode of je zielsmissie een beetje is. En dan kun je beginnen experimenteren en gaan voelen. En opent je nieuwe deuren in je leven en je kunt je sowieso een mooie en een nieuwe levenservaring gaan creëren. En stap voor stap kun je dan ook je professional leven of je privéleven een beetje herorganiseren en inzicht krijgen van waarom of wat, wie heeft er welke werking op mij. Want al de karakters of al de actors in uw film, we zitten allemaal zogezegd in een soort levenservaring en iedereen is baas over zijn eigen film. Of iedereen is getuige van zijn eigen film, maar de bedoeling is om nu in feite director te worden van je eigen film. En als je zelf de director kunt zijn van je film, en kunt zien met welke persoon, welke soort ervaringen dat je leert, en als je daarmee leert navigeren, ja, dan is je king. Hè? En als je dan nog een keer de eigen groep kunt vormen die je wilt om bepaalde dingen gedaan te krijgen, samen, waar dat iedereen gelukkig in is, ja, that's it, right? Wat moet je nog meer hebben, in feite dan niets. Hè? Dus een introductie met de workshop om je eigen kaart te gaan ontdekken. Vandaar dat ik kleine workshops wil geven, omdat ik je eigen persoonlijke kaart wil meegeven en een woordje uitleg wil aangeven. En dat is best van 4, 5 personen maximum. En in 3 workshops, dat gaat al meer of genoeg zijn. Ik geef u fysiek gedrukte documenten mee met de samenvatting van de workshop slides. Ook links op YouTube playlisten die ik heb gemaakt, dat je zelf kunt op ontdekking gaan. En inspiratie en high vibes, of course. Let op, dit is levensveranderende informatie. En kunt je antwoorden vinden van op zielsniveau. Gegarandeerd. Op een boekje zet ik u dat, op een bladje, in het West-Vlaams gezegd. Wat ik ook wil meegeven, ik heb dat device hier al een jaar of 3, 4. En als ik die 2 elektroden op mijn huid leg, dat contact heeft, dan kan ik een perfecte momentopname doen van uw energetische staat en tot op celniveau gaan kijken waar dat er bijvoorbeeld cellulaire onevenwicht is. En ook voor fysiek herstel, kneuzingen, gelijkweg herstel, dat is echt next level. Je kunt dat zelf een keer gaan opzoeken, dat heet de NES Health. Als je dat googelt, gaat je dat wel vinden. En ook een introductie en een soort link waar je zelf research kunt gaan doen als het gaat over Germaanse geneeskunde. Germaanse geneeskunde geeft u het inzicht van alle fysieke aandoeningen die een relatie hebben in feite met een soort bericht van de ziel. Want je wordt in feite maar enkel fysiek ziek als er een soort boodschap is van u op zielsniveau. En door te kijken naar welke boodschap er is via de Germaanse geneeskunde, kun je daar heel veel uit leren voor jezelf, om zo weinig mogelijk afhankelijk te zijn van de farma-industrie. Dus dat en Germaanse, dat spaart je al denk ik 80 of 90% van al de poison, al het vergif die te vinden is bij de apotheker in feite. Zie je? Right? Another life-changing insight. Dus wat wil ik doen? Workshops organiseren, kleine, op verschillende plaatsen in de wereld. Ik ben aan het uitzoeken op welke plaatsen dat ik in feite meer tijd wil zijn. Maar sowieso, ik ben Belg, ik ben in West-Vlaanderen en ik zal hier beginnen. En dan gaan we wel zien hoe dat loopt. Maar sowieso ben ik mijn eigen lotus aan het ontpoppen. Ben ik mijn eigen tribe aan het formeren ook. En dan kunnen we wel zien op welk niveau dat we bepaalde projecten zullen gaan doen. Maar wat ik wil doen voor jou of met de mensen rond mij, mijn mission, dat staat perfect ook in mijn Human Design Code, by the way. Want ik heb niet eerst mijn code gelezen en dan bezig geweest met dat. Als ik al heel ver was in al hetgeen dat ik je vertel, en als ik dan mijn eigen incarnatiekruis, mijn eigen zielsdescription lees en Human Design, dat is dan gewoon perfect aligned met hetgeen dat ik hier aan het doen ben. Dus hulp bij het begeleiden van eigen Human Design ervaringen. Doe ongeveer
ja, het is ongeveer een jaar traject, denk ik. Het kan ongeveer een paar jaar duren tegen dat volledig... Dat is een beetje herprogrammeren van je cellen, ook, wordt gezegd. Begeleiding in mijn eigen netwerk en op jouw netwerk om je eigen penta te gaan formeren. Dus stel dat je zegt, oké, ik heb een project en ik wil een bepaalde groep vormen om iets gedaan te krijgen, kan ik u helpen om uw energetische tribe te gaan vormen. Hè. Jij kunt verbaal gaan kijken met wie dat je overeenkomt en met wat dat je wilt gedaan krijgen, met wie of hoe. Hè. Dat is op een verbaal, fysiek niveau. Dan gaan we gaan kijken hoe dat je het kunt doen op energetisch niveau, hoe dat klopt. En dat klopt, trust me. En dan in een volgende stadium, in een next level, dan gaat de feite gaan zijn van hoe gaan we dat boekhoudkundig of contractueel gaan overeenkomen. Hè? En daarvoor kunnen we dan de technologie gaan gebruiken. Hè? Helpen met begeleiding bij aanwerving en organisatorische herstructurering. Door AI, robotica en verschuivingen in de populatie zal dit zeker nodig zijn. Waar ik naartoe wil dan in de toekomst met mijn nieuwe tribe, is in feite het creëren en het leveren van DAO-software, je eigen DAO geven. Hè. Zal heel, ik kan niet zeggen makkelijk, maar is nu al bijna klaar om effectief in productie te gaan. Dus op deze nieuwe infrastructuur is het bijna mogelijk om heel efficiënt DAO's te gaan leveren voor mensen in hun tribe. Right? Voor hun tribe. Maar dat is een beetje futuristisch, nou, we moeten een klein beetje wachten totdat er meer digital awareness is ook. Maar that's for later. Sowieso moet ik zelf nog mijn eigen tribe hebben daarvoor, dus dat kan misschien nog een jaar, 2 jaar duren in feite, maar normaal gezien niet. Ook project management, gericht op vastgoed met meerdere use cases. En vastgoed ook met meerdere eigenaars. Fractional ownership van real estate heet dat. Tokenization, asset management en custom built DAO. Fundraising en ondersteuning van de bouw van 5D-portal tempels over heel de wereld. Ik ben in conversatie met iemand die mij in feite... Ja, die is op mijn pad gekomen, niet toevallig. Ja, lang verhaal kort. Dus ja, misschien in India als flag store of flag project met de intentie om de nieuwe aardefrequentienetwerk te ondersteunen. Het nieuwe met intentie om het nieuwe aardefrequentienetwerk te ondersteunen. Hubs voor spirituele en individuele groei en inspiratie. Hubs, dat kan een coworking spaces zijn of co-living spaces, space cadet centers, zoals ik het soms noem, Smurfdorp vibes. Maar we zien wel, maar dat is mijn missie, dat is niet jouw doel of visie. Als dat jouw visie is, bel mij, misschien kunnen we iets doen. Maar weet dat wat je nu te weten komt, laat het even inzinken, want het is veel. Ik kan u een meer detailvideo geven, dat ik ook zelf heb gemaakt. Dat was een beetje mijn eerste versie van hetgeen dat ik nu vertel. Een hidden link. Als je mij je Gmail-adres geeft, dan kan ik u toegang geven tot deze private video. En onder deze video staat het niet vol, een stuk of 15 links naar hele goede video's die uitleg geven in detail over wat ik hier allemaal heb gesproken. Dat zijn al verschillende topics natuurlijk. Ik heb, denk ik, 300, 400, misschien meer, 400 video's moeten bekijken bijna, om u dan de 15 juiste te geven. Zodanig dat hij in een snelle manier, efficiënt kunt zien van oké, that's it, alright, I get it, you know. Dus, thank me later. Right. Oké, dus, that's it. We are here. Build your new world. Dus begin met je eigen lotusbloem, je eigen wereld. Dan kijk je naar de tribe. En dan misschien, als je iets wil doen op een groter level, dan kun je misschien met die tribe connecten naar een grotere structure, right? Dat is dan de sacred geometry of Aquarius. Maar misschien daar dat we dan zijn met een paar jaar, I don't know. Ik
ja, met mijn hoofd zit ik er al, fysiek nog niet. Maar ik ben hier ook naar de wereld gekomen om die begeleiding te doen. That's my mission, you know. That's why I'm so excited, you know, to share. So I call myself Inspiration Guide. Mijn telefoonnummer. Iedereen die wil toegang krijgen tot deze video, meer in detail met de juiste links. Probeer mij te vinden. Social media of YouTube, Instagram, Facebook, oftewel via WhatsApp. Dat is mijn Belgisch telefoonnummer. Heel graag commentaar onder de video. Dat zou leuk zijn. Whatever dat je in mind komt. Whatever wat feedback. Whatever wat vragen die je hebt. Zou tof zijn. Reageer ik dan ook graag op. Tot op heden kan ik dat nog. Want ik ben nog niet zo populair. Maar ik ben benieuwd natuurlijk wat jij ervan denkt. Dat is het belangrijkste. Want voor mij is dat zo'n beetje niet nieuw, maar dat is bijna het nieuwe normaal voor mij. Maar als ik dat zeg tegen mijn ma, of mijn pa had dat wel iets beter verstaan, maar ja, ik ben benieuwd wat mijn zussen gaan zeggen in feite, of mijn broer. Ik heb 2 zussen en een broer. Dus het is de bedoeling, als ik dat uitleg tegen mijn ma, dat mijn ma dat snapt. Right? Maar zij is nog van het oude tijdperk. Hè. Ik zit al, en de kinderen van mijn zus, die zitten al in het nieuwe tijdperk ook. Die mannen snappen dat. Dat is de max. Maar ik wil het kunnen uitleggen aan de mensen die nog in de Saturnian structure en de top-down structure vastzitten. Of die te veel kijken naar televisie in feite. Dus als ik dat kan uitleggen tegen iemand die vastzit op VTM, dan ben ik geslaagd met die video. Dus ik ga misschien nog een keer moeten hermaken. I don't know. Anyway, it was a pleasure. I'll see you later. And comments, please. Thank you. Ciao, ciao.